Het was afgelopen donderdag Hosanna in de Gloria. Het was één groot volksfeest na 34 penalties, Kenneth. En het was zo'n groot volksfeest dat jij dacht, ik ga vrijdag eens even kijken. Ik dacht dat er een huldiging was op Museumplein. Maar die bleek er niet te zijn. Ook een heerlijke cynische man ook. Nou, maar ik vind wel dat donder goed aangeeft hoe diep Ajax is gezonken. Ja? Ja, vind ik wel. Dat ze eindelijk tegen... Je kwalificeert voor de play-offs van de Europa League. Je speelt tegen best wel slechte tegenstander. Nou, 34 penalties. Ik snap wel dat de euforie groot is na 34 penalties. Het was natuurlijk ook best wel... Echt historisch, hè? Grijnlijk om naar te kijken, ja, zeg maar. Maar de explosie van emotie en van blijdschap daarna... En ik kan me ook wel herinneren een paar jaar geleden... toen Feyenoord altijd heel blij was als in de Conference League... een ronde verder was gekomen en Ajax... Nou... Moet je daar nou blij mee zijn? Ja. Nou, ik vond het echt wel een goed beeld van waar Ajax beland is. Want wij kennen allemaal Ajax als, en dat is ook vaak tot aan stuitend aan toe, van nou, de Champions League winnen is het doel en voor minder doen we het niet. En ja, dan is dit wel even iets anders. Je kunt je wel een beetje verplaatsen toch in het feit dat er een historische penalty-reeks is van 34 penalties. Dat iedereen die reeks heeft gekeken en ik kreeg apps van PSV. Dingen, dat je echt denkt, nou wat... Nee, het was heel... Ongelooflijk. Het was heel leuk, maar ja, je kan ook denken van, wacht even, shit, wij zijn Ajax. Wij hebben tegen een best wel slechte tegenstander verloren. Ja, en we moesten het op penalty. Dat je, weet je, wel blij zijn, daar niet van. Weet je, je moet blij zijn als je welke wedstrijd dan ook. Alleen dit was echt... extreem wat mij betreft voor wat ze normaal voor staan, zeg maar. Ja, goed, we gaan naar de dag van vandaag. Want Brobbey miste er twee afgelopen donderdag. Toch kreeg hij vandaag een basisplaats. Het een heeft natuurlijk niet met het ander te maken. Maar hij wisselt nogal veel Farioli. Dat blijft hij dus ook doen. Ja. Hij was de spits. En geen Akpom dus. En dat krijgt hij nu op zijn bord, omdat ze verliest van NAC. Dan is dat belachelijk. Dat maar, vind ik niet. Is dat belachelijk? Nee, want dat hoor je wel. Weet je, van ja, dat is toch logisch als je niet met je beste... Maar, ze hebben natuurlijk een heel gebrekkige instroom van spelers. Dus, ja, en hij kijkt gewoon, en dat is zijn manier van trainer zijn... naar data. Hoe ver zijn de spelers qua data? Niet zozeer hoe goed ze zijn, maar hoe ver zijn ze qua data? Nou, ja. Hoe ging het met Brobbey vandaag? Brobbey werd goed verdedigd voor één keer. Nou ja. Omdat wat Ajax eigenlijk, op de ene manier wat Ajax eigenlijk gevaarlijk kan worden... is inspelen. Heer Greimel... Hij, in plaats van tegen hem aan te gaan en waardoor Brobbey kan draaien... dan houdt hij juist expres afstand, zodat eerst in aanname... en dan kan hij altijd... En wat Van den Berg heel goed deed, was elke keer... als hij even erbij kon komen, dan de aanvoer afsluiten. Nou, hier ook hier. Hij doet expres, duwt hem van zich weg. Nee, laat hem daar maar. En dan hoopt hij natuurlijk dat zijn medespelers... met de lopende mensen meegaan. Nou ja, er was weinig lopende mensen bij Ajax vandaag. Hier, dit is toch goed. Hier, dit. Ja, zo kan jij het beste Brobbey verdedigen... omdat fysiek is er niemand tegenop gewassen in Nederland. Ja, dit is echt een spoedcursus. Dat wat je net zei, van die lopende mensen... ik denk dat dat de grootste probleem... dat het makkelijker werd gemaakt voor NAC eigenlijk... Zeker. Dat hij dat kon doen. Want als Lielson of Van der Bomen elke keer eroverheen gingen... of misschien een Traoré die dan Van den Berg gaat binden... Ja. Waardoor Brobbey dan helemaal alleen staat. Ja. En dat was het grootste probleem bij Ajax. Maar omdat Greimel dus niet in zijn kont kroop... weet je wel, van, dan had Brobbey dus ook niet de optie om op hem te draaien. Want als je geen afspeelmogelijkheden hebt op lopende mensen... ja, dan wil je misschien wel draaien. Maar die kans kreeg hij niet, omdat hij op deze manier werd verdedigd. Komt u een korte cursus in Brobbey bespelen, dus, van deze spelers van NAC. Heel goed gedaan. En de tweede centrale is ook belangrijk. Hè, dat hij elke keer de lijn kan aftrekken. Ja, als hij de kans heeft. Want hij moet natuurlijk ook wel in de gaten houden wat er in de rug gebeurt. De spits van Ajax goed bespeeld dus. Verdedigend gezien klopte er bij tijd en wijle ook weinig van bij Ajax. Waarbij de 2-1 misschien het mooiste voorbeeld is. Of het slechtste voorbeeld is, maar hoe je het wil bekijken. Ja, ik vond de 2-1 wel echt gewoon een opstapeling van. En vooral van één persoon eigenlijk. Guy, wat hij hier doet. Hier volgens mij wil hij een overstapje doen. Hier leidt hij eigenlijk al de counter in voor NAC. Dan sprint hij terug. Hij haalt hem goed in. Dan maakt hij nog een goede tackle. En dan blijft hij, volgens mij haakt hij hem nog hier. En dan krijgt hij een vrije bal tegen. En kijk hoe lang hij hier blijft zitten. Hij zit nou heel de tijd rauw. Het is volgens mij bijna de 90ste minuut. Ja. Snel opstaan. Ga in je positie staan. Kijk hoe lang die staat. En hier... Volgens mij de hele wedstrijd staan ze zo dat hij de laatste man is op lijn. En hier kijkt hij hem volgens mij ook nog aan. En hij weet... En Van den Berg volgens mij de beste kopper, die kopt hem binnen.
Ja, is dat sowieso... Hij kon gewoon hier laat kijkt hij, aan, waardoor kijk, hij... Hier klein. Kijkt hij hem nog wel aan, hè? En hij laat hem gewoon lopen. Kijk. Ja, dit was gewoon heel slecht. Ik vrees dat hij na zijn benutte penalty nu ook dacht dat hij echt goed was. Want in deze wedstrijd... Ik heb hem dingen zien doen. Wil die crosspas geven. Weer ergens helemaal in waar het niemand was. En al zijn medespelers keken hem zo aan van wat ben je aan het doen? Foute passes de hele tijd. Ongelooflijk hardwerkende speler. En donderdag, weet je, als hij een ingooi won, dan was het weer juichen. Ja. Ook bij de maar goed, bij deze 2-1 ook, hè. Je zet dus de beste kopper, want dat is van den Berg. Die is altijd gevaarlijk. Ze hebben ook goede nemers. Dan heb je Guy en Mansverk, die in principe bij hem in de buurt staan. Is dat sowieso niet een beetje gek? Ja, maar volgens mij staan ze daar allemaal in zone. Ja, soms een beetje zone, een beetje man. Maar uiteindelijk ben ik wel met jou eens. Ik vind altijd wel dat je de beste koppen moet opzoeken. En dan ook een hele goede kop opzoeken. Ja, want dit leek natuurlijk helemaal nergens op. Nee, dit werd wel heel makkelijk gemaakt. En vooral omdat Guy hem dan helemaal laat lopen. Ja, goed. Soetelo is wel echt zichzelf aan het herstellen, hè, ja? Van vorig jaar, vind ik wel. Zag je dat ook vandaag? Ja, vond ik wel. Ik vind wel dat hij de betrouwbaarste verdediger is. Ja. Die van Hato als linksback. Ik weet niet wat daar de bedoeling van is. Weet je, hij is toch, vorig jaar was hij toch heel erg goed als linkscentraal. Zeker. Nou ja, hier loopt hij een beetje, vind ik, met zijn ziel onder zijn arm. Hij vindt, Farioli vindt dat Hato is echt zijn nummer 1 linksback. Oké. Okay. Dat heeft hij, dat is het. Ja, dus niet linkercentrale meer? Nee. Dat is of die Jansen? Of Rugani die komt. Of Baas. En wat ze vandaag ook zo vaak deden, dat ze elke keer middenvelden tussen de verdedigers willen zetten. En terwijl NAC daar soms met één spits staat, denk ik bij mezelf van waarom doe je dat? Ja, wel heel even nog die Rugani, want die benoem jij nu. De Telegraaf had vandaag bericht dat op hoofdlijn een akkoord is bereikt met Juventus over de huur van Daniele Rugani. 30 jaar is hij. Met verhoudingsgewijs weinig wedstrijden in de benen de afgelopen jaren. Is dat dan... Maar je had verwacht dat Ajax de beste speler van Juve zou kunnen huren? Nee, alles behalve. Natuurlijk krijg je iets van de B-garnituur. Ja. En nu moet is dat dan... Maar nu moet blijken of hij... Zeg maar, voor in de Eredivisie gewoon een hele goede... En ik denk dat hij wel... Kijk, het is niet voor niks, denk ik. Hij is een Italiaan, toch? Zeker. Italiaans... International geweest ook. Nou, maar in die zin van dat hij zal wel goed kunnen verdedigen. Ja, moet nog blijken of hij Engels spreekt. Hij zal wel moeten winnen. Maar meer dat goed verdedigen is natuurlijk wel iets wat Farioli daarin wil brengen. En dat snap ik ook wel, dat hij eerst het fundament gaat doen. En dan kan je daarop verder. Alleen... Kan hij wat wij over het algemeen in Nederland wel verwachten van de centrale? Kan hij goed inspeelpaas? Heeft hij een goede, zeg maar, aan de bal? Is hij daar goed genoeg in? Afgelopen 2 seizoenen, 18 wedstrijden en 11 wedstrijden. Moet blijken hoe goed hij daadwerkelijk is.